twee kroontjes top. Als het goed is heb je hiervan een flink stuk opgehaakt. De laatste toer die onder de borsten valt is deze toer. Dus de toer waarbij je begonnen en geëindigd bent met twee vaste en ertussenin allemaal kettingen van 5 losse hebt gemaakt. Dan gaan we beginnen aan deel 2 van de kroontjes top. Het gedeelte van onder de BH tot op de schoudernaden. Haak je 3 lossen, draai het werk. Heb je 2 vaste, in de tweede vaste van de vorige toer maak je een stokje. In de ketting van 5 lossen maak je 4 stokjes. 1, 2, 3 en nummer 4. In de 5 vaste van de vorige toer, 4 vaste van de vorige toer maak je ieders 1 stokje. 2, 3 en nummer 4. In de ketting van 5 maak je weer 4 stokjes. 2, 3, 4. In de 4 vaste van de vorige toer maak je ieders 1 stokje. Dat is nummer 2. Dat is nummer 3. En nummer 4. In de ketting van 5 maak je ook weer 4 stokjes in of omheen, hoe je het wil zeggen. 3. En nummer 4. In de 4 vaste van de vorige toer maak je ieders 1 stokje. 3. En dat is nummer 4. In de laatste ketting van 5 lossen maak je 4 stokjes omheen of in. 2. 3. En nummer 4. En dan hebben we nog 2 vaste over. En iedere vaste maak je 1 stokje. Zo ziet dat eruit. Nu gaan we beginnen met de herhaaltoeren. Haak 3 lossen. En we beginnen met 4 stokjes in totaal. Die 3 lossen telt het eerste stokje. Daarnaast is het tweede stokje, het derde stokje daarnaast en het vierde stokje daarnaast. Haak je 1 lossen, sla je 1 steek over, in de volgende haak je 1 stokje. 1 lossen, 1 steek overslaken en in de volgende een stokje. Dit blijf je herhalen tot het bijna aan het einde zijn. En dan moeten we een kleine aanpassing maken waarom het patroon wat we in deel 1 gehaakt hebben, de meervoud van 8 steken. Maar deze toer heeft dan 1 steek te veel. Dus we laten de laatste steek ongehaakt. Hier ga je niets meer van terugzien. Waarom niet? Omdat we langs de zijkant straks het geheel aan elkaar gaan maken. En dan verdwijnt dat ene stokje wat je te veel hebt. Nou, laat ik je het zien. Nu moet ik 4 stokjes haken. Dus ik heb nu dus allemaal stokjes, losse stokjes. Ik ben begonnen met 4 stokjes. Losse stokje, losse stokje, losse stokje, et cetera, et cetera. Dit is mijn eerste stokje van de 4. De tweede. De derde. En de vierde. En de laatste stok laat je dus ongehaakt. Die. Hier doe je niets in. Die laat je zo. Gaan we beginnen met de toeren massief, dus gewoon volledige stokjes. Elke steek die je tegenkomt ga je nou een stokje in maken. Of het nou een los is of een stokje, alles voorzien van 1 stokje. Die 3 lossen telt als eerste stokje. Dus het tweede, het derde. Dit ga je dus herhalen. Dus om de toer moet je een toer met volledig met stokjes haken. De toeren erin. Met stokjes, losse stokjes. Alleen het begin verspringt, waardoor de gaatjes ook niet tegenover elkaar komen te zitten, maar bij elkaar gaan verspringen. Dus waar je een stokje hebt, zal 2 toeren later een losse ruimte zijn. En daar waar je een losse ruimte hebt, zal 2 toeren later een stokje zijn. Dus het gaat zich verspringen. Deze steek is zeer flexibel. Vandaar ook maar de 5 cm breedte die je erbij moet voegen aan het voorpand. Het is net genoeg om het mooie watervalletje bovenaan te krijgen. Zo. Dit zijn de eerste 2 herhaaltoeren. En die ga je combineren met de volgende, om en om doen met de volgende 2 herhaaltoeren. Dus de ene toer start je met 4 stokjes. En een losse stokje, losse stokje, losse stokje. En eindig je met 4 stokjes. En de toer die we nu gaan maken, naar deze stok,
is de toer die je daarna gaat herhalen. Dus van hieraf aan gaan we herhalen. Dat zijn 4 toeren. Nou, we beginnen met de derde herhaaltoer, 3 losse haken. En hier begonnen ze uiteindelijk met 4 stokjes voordat we de losse ruimte krijgen. Nu gaan we met 5 stokjes. De eerste 3 losse tellen als je eerste stokje. Dus nummer 2, nummer 3, nummer 4 en nummer 5. Kijk, nou ben je dus boven het stokje beland. Hier gaan we dus een losse ruimte maken nu. Dus losse haken, een steek overslaan en een steek daarna een stokje maken. Losse maken, 1 steek overslaan, in de volgende een stokje haken. 1 losse, 1 steek overslaan, in de volgende stokje haken. Nou, dit blijf je herhalen. En in de laatste 5 steken van de vorige toer maak je ieders 1 stokje. Dit is dus de derde herhaaltoer. Overslaan, stokje, lossen, eentje overslaan, stokje, lossen, eentje overslaan en 5 stokjes maken. 1, 2, 3, 4. En in de derde van onder, dus de derde lus van onder, ook een stokje, is nummer 5. Dus we hebben nu de derde herhaaltoer gemaakt. Alleen in het begin, de eerste toer, doe je 4 stokjes, dan een toer met stokjes en dan begin je met 5 stokjes. Nu gaan we weer een toer met stokjes haken. En dit is ook tevens de toer waarmee je het voorpand eindigt. Dus met deze toer, dus een toer met volledige stokjes, moet je de schoudernaden kunnen raken. Zo. Nou, dan zijn we in losse ruimte, daar maak je weer een stokje. En in het stokje maak je ook weer een stokje. In de losse ruimte maak je weer een stokje. En op het stokje maak je weer een stokje. Nou, ik zal deze toer even afhaken. En zal ik u nog eenmaal toelichten hoe de herhaling moet gedaan worden. En dat maakt nou niet uit alsof je op de ene toer stokjes met losse ruimtes eindigt op de andere, als je maar ervoor zorgt draagt dat jij een toer volledige stokjes met bovenaan op de schouders kan sluiten. Dan ben je klaar. Rugband laat je de toer met volledige stokjes ongehaakt. Want daar gaan we in dit deel verderop de delen aan elkaar hechten. Dus de voorpand haak je volledig af en de achterpand laat je de laatste toer met alleen maar stokjes ongehaakt. Want daarmee gaan we dus voor en achter aan elkaar maken. Bom. Ik zal het even laten zien. Dus we hebben eerst een basis gelegd. Alleen maar stokjes bovenop het patroon van deel 1. Dan begin je en je eindig je met 4 stokjes. En tussenin maak je losse stokje, losse stokje. Vanaf hier gaan we dus de toeren herhalen. Dus eigenlijk toer 1, laten we zeggen. Ja, dus het officieel is toer 2, maar laten we het even voor het gemak doen. Zo, toer 1. Begin je en eindig je met 4 stokjes en ertussenin losse stokje, losse stokje. De toer daarna is volledig stokjes en de toer daarna is 5 stokjes, losse stokje, losse stokje. En eindig je ook weer met 5 stokjes. En de toer daarna is volledig stokjes. Deze 4 toeren blijf je herhalen. Dus nu begin je weer met deze toer, dan die, dan die, dan die. De bovenop. Net zo lang doorgaan tot de schoudernaden soepel en wel op de. Dus deze rand soepel en wel op je schoudernaden aan kan sluiten. Let wel op dat je vanaf hier dit puntje op je schouder maakt. Ik pak hem nou niet hier, want dat is nooit het meetpunt. Deze punt en deze punt hier, die moeten precies op de schouders liggen. En een mooi stukje erbij. Dan zit je goed. En dan gaan we zo direct. Ik ga zelf zo direct nog even een paar toeren ophaken en het achterpandje haken. Het achterpandje is dus een stukje smaller dan het voorpandje, zoals ik uitgelegd heb. En dan gaan we samen de delen aan elkaar hechten. Dus dit herhalen tot je op de schoudernaden aan kan komen. En dan ben je klaar voor deel aan elkaar te gaan maken.